Met een bootje een film kijken. Op de Nieuwe Meer bestaat sinds deze week een drive-in bioscoop. Gratis kan er aangemeerd worden om in de buitenlucht vanuit het water op een groot scherm een film te kijken. En het eten en drinken wordt vanaf andere bootjes aangeleverd. Gisteravond was de primeur van de drive-in bioscoop in Amsterdam. Op de Nieuwe Meer kwamen aan het begin van de avond tientallen bootjes bijeen om te genieten van een film op het water. Een film over een gezonken onderzeeër moest een bijzondere sfeer op het water geven. Maar daarvoor moest er wel nog even wat problemen opgelost worden. Het geluid van de film was te ontvangen via de radio, maar dat bleek niet zo eenvoudig. Dit is een wanhopige oproep aan heel Nederland. Ontvangen jullie ons? Ontvangen jullie ons? Testing, testing. 1, 2, 3, 4. En ook de bezoekers hadden grote moeite om de juiste frequentie te vinden. Maar je hebt hem nog niet gevonden? Nee. Nou, dit is een soort raar scan-ding. Dus volgens mij vindt hij hem gewoon niet. Gaat hij alleen de hoofdzenders af? Ik weet het niet. Alleen maar echt harde grabbermuziek kom ik tegen. Dus het is niet helemaal, komt niet helemaal overeen met de film. Maar goed. Maar nadat de problemen opgelost waren, kon eindelijk de film beginnen. Al was het niet voor iedereen het belangrijkste. Nou, gewoon het avontuur, alles eromheen. Het is de gezelligheid. Er komen steeds meer bekenden tegen. Dus helemaal fantastisch. Nog steeds geen film gezien, maar dat maakt niet uit. Het is gewoon leuk. Om de bezoekers van een drankje en een hapje te voorzien, waren er diverse drijvende restaurants en cocktailbars aanwezig. Via morsenseinen konden deze bootjes geroepen worden. Ga je bestellen? Ik wil die eerste cocktail. Ik weet niet hoe die uit. Iets met sea, maar het zag goed uit. Wat is het teken? Lang, lang, kort, kort, lang, lang. Behalve de grote hoeveelheid drank werd er ook nog gegeten. En dat eten stond natuurlijk ook in het teken van water. Waren palingen bij de bios? Paling, het is een waterthema. Het is een botenfeest. Vandaar alles vis. Hier ook vis gelei, vis levende visjes die je door kan slikken voor de textuur in je keel. De bedenker van de bios is al een hele tijd bezig om het project te realiseren. Wat is het drive-in? Wat is het? Een drive-in is een echt Amsterdams of Hollands fenomeen. Je hebt water, je hebt boten en je hebt een film. En dat doe je bij elkaar en dan heb je een drive-in. We willen het al heel lang voor elkaar krijgen. En we konden pas op het laatste moment de financiën rondkrijgen. Dus de stadsdeelraad, de slotenvaart Overtoomsveld, die heeft eigenlijk ons fiat gegeven. Voor iedereen die het gisteravond gemist heeft, is er vanavond een herkansing. Om 20:30 begint dan de film La Cité des Enfants Perdus. Er werd vandaag weer eens gevoetbald in het Olympisch.